Nog steeds natuurlijk het museumweekend in Den Helder. We zijn momenteel in het verhalend paviljoen in Huis Duinen, ook een onderdeel van Den Helder natuurlijk, vlakbij het Duitse casino. We zitten hier op grond waar vroeger ook een restaurant was, Hotel De Branding. Helaas ook gesloopt, dat geldt voor meerdere dingen in Den Helder. Maar we hebben iets ontdekt, het verhalend paviljoen, dat mensen dingen vertellen van vroeger natuurlijk. En om alles in herinnering ook te bewaren. We gaan spreken met Ellen Claus. Ellen, goedemiddag. Goedemiddag. Ellen Claus, wie is dat precies en waar hoort ze bij? Aha. Nou, ik hoor nu vooral bij het verhalenpaviljoen. Ja. Het verhalenpaviljoen, dat is een, zoals je ziet hier, een klein theatertje. Ja. Waar je in plaats kunt nemen en waar je verhalen kunt vertellen en waar je verhalen kunt beluisteren. En vooral verhalen over kustlocaties in Noord-Holland. En dan hebben wij het over dit jaar over verhalen tussen Zandvoort en Den Helder. Vandaag zijn we in Den Helder, Huis Duinen. En hier willen we heel graag de verhalen over Huis Duinen horen. En hebben we het niet alleen over verhalen van vroeger, maar toch ook wel verhalen, toekomstdromen. Hoe het hier er straks uit kan zien. En wat je zou kunnen doen met cultureel erfgoed, erfgoedlocaties die je een betekenis kunt geven voor de toekomst. Ellen, verhalen over Den Helder. Wat is je opgevallen in die verhalen? Zijn het spannende verhalen? Wat houdt het in meestal? Ik vind Den Helder heel spannend, omdat je in Den Helder natuurlijk een heel fantastisch verleden hebt in het kader van de militaire vesting Den Helder. Het Gibraltar van Noord-Holland. Ja. Dat is natuurlijk heel erg betekenisvol voor Den Helder, altijd geweest. Dan heb je natuurlijk het marineverhaal, de betekenis van zo'n groot defensieapparaat hier in Den Helder. Ook een beetje nu de terugtrekkende beweging weer van de marine. Dus het feit dat er toch straks hier in Den Helder weer een nieuwe motor gevonden moet worden om de bevolking en ook de werkgelegenheid op gang te houden. Dan het verhaal van Den Helder als ontstaansgeschiedenis. We zijn hier in Huis Duinen. Huis Duinen is een van de... het eiland Huis Duinen eigenlijk is de oorspronkelijke start van Den Helder. Later kreeg je meer het vissersgedeelte. Dus daar waar de vissers het oude hart van Den Helder gingen vormen. Maar die twee plekken, dat zijn eigenlijk de beginfases van de stad Den Helder. En later zijn daar verschillende delen aan toegevoegd. En zo zou je eigenlijk kunnen zeggen dat Den Helder niet een normale stedelijke ontwikkeling heeft gekend. Vanuit één centrum, één hart. Maar dat je op verschillende plekken verschillende ontstaansgeschiedenissen had. Die uiteindelijk tot één grote stad zijn samengesmeed. Dus je zou kunnen zeggen dat Den Helder in feite een landschap is van verschillende kernen. En zo samen die stad zijn gaan vormen. Het is wel het gevoel dat je heel veel weet inmiddels over Den Helder. Want je onthoudt ook alles zeker. Nou ja, weet je, het is natuurlijk ontzettend boeiend om mensen enthousiast te horen vertellen. Ja. En als mensen enthousiast vertellen, dan onthoud je het. Hè? En mensen met passie vertellen. Ja. En dan heb je hier natuurlijk de vissersverhalen. Maar je hebt ook de verhalen van de marine. Hoe heeft zich dat verhouden? Hè? De relatie tussen de marine, de werf, de werfianen. Dat is natuurlijk een heel belangrijk facet hier van Den Helder. Maar ook die prachtige, inmiddels ontwikkelde Rijkswerf Willemsoord. Ja. Die er helemaal klaar voor is om zich weer voor de toekomst eigenlijk klaar te stomen. En daar creativiteit, creatieve jonge bedrijven. Je kunt zeggen bedrijven die iets te vertellen hebben op het gebied van creatieve industrie. Die zich daar weer profileren. En anderzijds de kust. Want Den Helder als kustlocatie vind ik onvoldoende bekend. Ja. Hier in Huis Duinen heb je een prachtig fort. Hè, Fort Kijkduin. Nou, echt een hele spannende plek. Maar daarnaast heeft Den Helder ook een fantastisch strand. En dat weet je eigenlijk niet. Als Noord-Hollandse bewoner ken je natuurlijk het strand van Zandvoort of Castricum. Noem het maar op. Hele prachtige, leuke stranden. Bloemendaal natuurlijk heel bekend voor de Amsterdammers. Maar Den Helder heeft ook een heel spannend strand. Waar een hele leuke strandtent staat die het verhaal van de jaren 60 vertelt. En ik vind zelf dat eigenlijk de mooie verhalen van Den Helder wel wat meer naar buiten mogen komen. Okay. Hier tegenover is het oude casino uit de Tweede Wereldoorlog. Wat doen jullie daarmee vandaag? Nou, wat wij ontzettend spannend vinden is om daar een kijkje te mogen nemen. En daar de verhalen te horen van de mensen die daar ook echt wat over kunnen vertellen. Dus we hebben al een paar mensen hier ontmoet die daar wat over vertellen. En daarmee kunnen we die verhalen, die nemen wij op. Ook met een camera en we fotograferen die mensen. We schrijven de verhalen op en die gaan allemaal naar www.onh/verhalen.
Dat is de site van Oneindig Noord-Holland. En daar worden al die verhalen en die filmpjes op verzameld. En die, daar kunnen mensen de verhalen, toch ook wel de culturele en de geschiedkundige verhalen van Den Helder horen. En met name nu over het oude casino. Ja. Het is een hele kusttocht dus geworden vanaf Zandvoort tot aan Den Helder. Was dit het of komt er nog meer? Nou, dat weet je natuurlijk nooit. Voor dit seizoen was Den Helder het eindpunt. Ja. Wat heel leuk is, is dat Den Helder zo enthousiast is over die verhalen, dat ze een eigen project hebben bedacht. Dat heet het Verhalenpaal-project. Het klinkt wat grappig. Ja. Maar wat het idee is, is dat juist die mooie verhalen van Den Helder op die desbetreffende locaties verteld blijven worden. Dus door middel van een verhalenpaal. Daar worden die verhalen in verzameld via mechaniek. En daar kun je de verhalen van vroeger, van het heden en van de toekomst horen. Op 4 à 5 verschillende plekken in Den Helder. Ellen, fantastisch. Het is een goed idee. Ik hoop dat het navolging krijgt. En ik wens je alle succes toe voor de toekomst. Dank je wel. Oké, dank je wel. Ellen Claus. Okay. Ja, goed Ellen. We gaan even naar het casino. Ja, daar mogen we gewoon in.